Laten we spelen. Even kijken wat Julian aan het doen is. Misschien kunnen we met z'n tweeën spelen. Julian, heb je zin om met mij en mijn poppetjes te spelen? Ik weet niet hoor. Denk je dat mam dat oké vindt? Straks maken we weer rommel. Ja, nee, ik denk dat het wel oké is, toch? Nou ja, is goed. Dan kunnen we samen spelen, denk ik. Ja, nou ja, in ieder geval, ik wil gewoon met mijn poppen spelen en we doen gewoon alsof, oké? Oké, is goed. Nou ja, in ieder geval, laten we dat nog maar doen. Ach man, dit is zo fijn. Hanna is op school en Julian en Emma zijn gewoon heel rustig aan het spelen boven. Oh, nou, even kijken. En nu gaat de telefoon weer. Hallo? Opa? En oma? Mam, pap? Wat is er aan de hand? Ik heb geen idee wat er aan de hand is. Waarom? Wat? Oké, je moet dus ergens naartoe. Oké, en opa heeft nergens om te verblijven. Oké, dus hij moet hier naartoe komen. Oké, is goed. Oké, nou, nu kunnen we gaan spelen, Julian. Laten we beginnen. Nou, deze setup duurde wel heel lang, hoor. Ja, klopt, maar ik wou dat het spelletje perfect was. Laten we nog een paar dingen uit mams kamer halen. Jongens, wat hoor ik daar nou allemaal? Ik hoor zoveel kabaal daar. Ja, ik ben even alle spulletjes aan het pakken voor het spelletje, mam. Waarom heb je al deze spullen meegenomen, Emma? Wat gaan jullie nou allemaal doen? Ja, we hebben gewoon mijn kamer overhoop gehaald en we gaan het nu opruimen en spullen gebruiken. Ja, maar je gaat het zelf opruimen, Emma. Jij wou spelen, dus dat gaan we dus doen. Oké, nou laat ik even kijken. Hoe erg is het? Oké, laten we deze allemaal meenemen naar beneden en dan kunnen we verder spelen. Hey, Emma, ben je al klaar? Oh, het is Monique. Monique staat al om te wachten. Kijk, Julian. Hé, jongens, wat hebben jullie nou gedaan? Ik denk dat het zo'n erg rommel zou zijn. Zo, laten we gelijk gaan dan. En dan kunnen we spelen. Ja, precies. Nou, Julian, is goed. We zien je zo dan. Oké, nou ja, ik moet nog deze spullen meenemen voor jullie, dus ik ga nog niet weg. Ach man, ik kan niet geloven dat ze haar hele kamer over hoofd heeft gehaald. Ach, dat kan ik toch niet geloven. Jongens, kom terug. Ja, mam, ze zijn al weg. Ze gaan spelen. Julian, hoe kan je dat zomaar doen? Kijk even naar Emma's kamer. Het is heel rommel. Ja, ik bedoel, dat is toch Emma's eigen schuld? Ja, maar Julian, je bent de oudere broer. Je moest het wel even tegen haar zeggen. Dat het niet kan. Ja, nou ja, ik weet niet hoor. Weet je, ik doe gewoon maar wat ik moet doen. Ach man, ik kan het niet geloven dat Julian dit allemaal heeft geregeld met Emma. Hallo, Claudia? Pap? Oh, je bent er al. Oh, Claudia, heel erg bedankt dat ik hier mocht blijven. Nee, pap, het is niet erg. Natuurlijk mag je hier blijven. Ik bedoel, mam is er toch niet, dus wat kan je anders doen? Ja, inderdaad. Nou ja, heel erg bedankt nog. Ik vond dit stel het echt heel erg op prijs. Ja, nou ja, pap. In ieder geval, ik weet nog niet waar je kan blijven slapen. Ik heb nog geen goede slaapplek gevonden. Alles niet erg. Ik slaap wel gewoon bij Emma. Ik vind Emma zo leuk. Ja, dat weet ik niet hoor, pap. Haar kamer is echt heel rommelig nu. Nou ja, het kan toch niet zo erg zijn? Ik bedoel, ik kan er wel mee leven, denk ik. Zo, nou, even kijken op mijn tablet. Nu kan ik rustig spelen. Hallo Julian, hoe gaat het bij jou? Oh, hey opa, ik had geen idee dat je vandaag zou komen. Nou ja, ik ben inderdaad gekomen en ik wil eigenlijk wel ergens slapen. Ik ben echt moe. Opa, ga je gewoon in mijn bed slapen? Waarom ga je niet in uw eigen bed slapen? Nou ja, ik ben nu even bij jullie aan het logeren, Julian. Dus ik ga hier denk ik liggen. Ik weet niet waar ik anders kan liggen. Ja, nou ja, ik heb ook geen idee waar je kan gaan liggen. Ach, wat is hier aan de hand? Ik wou lekker in Emma's kamer gaan liggen, maar haar hele kamer staat overhoop. Ja, nou ja, u weet hoe ze is. Heel rommelig natuurlijk. En ze was heel erg aan het spelen. Nou ja, ik kan het allemaal wel regelen hoor. Laat ik het allemaal weghalen.
Ik weet niet of dat zo'n goed idee is, maar oké. Okay. Jongens, wat zijn we nou aan het doen? Opa, pap. Nou, even kijken. Misschien kan Emma gewoon hier slapen en dan kun je een ander bedje nemen. Nou, dat zou inderdaad kunnen. Ik wil aan mijn eigen kamer eigenlijk. Oh, pap, wat is er allemaal aan de hand hier? Wat zijn jullie aan het doen? Ja, nou ja, we zijn een plekje aan het zoeken voor mij om te slapen. Nou ja, ik heb geen idee. Ik weet niet of dit gaat werken, hoor. Bij mij in een kamer slapen, Emma, dat is super vol. Ja, ik wil eigenlijk mijn eigen kamertje. Dan kan ik zelf gewoon slapen. Ach man, ik heb geen idee wat hij moet doen. Ja, wat kan hij nou doen? Nou ja, in ieder geval, dit zit veel te vol. Dit kan allemaal niet. Nou, even kijken. Hier hebben we een radio. Daar kan ik ook naar luisteren. Oh, opa, vindt u dit oké? Okay? Ik weet niet of dit een goed idee is. Nou ja, in ieder geval, opa, ik vind het heel leuk dat hij hier blijft en ook blijft slapen. Nou, Malika, het was leuk. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer, Emma. Nou, nu kan ik naar boven en ik kan alles weer opruimen, zo. Nou, even boven kijken in mijn kamer. Ja, wat is hier aan de hand? Slaap ik weer bij papa en mama? Jee, zit ik weer bij hun in de kamer? Al mijn spullen staan hier. Oh mam, volgens mij is Emma thuisgekomen. Ik moet de situatie even uitleggen. Volgens mij is Emma thuisgekomen, opa. Ik heb geen idee wat ze hiervan gaat vinden. Opa, u bent er ook. Blijft u hier slapen of zo? Blijft u hier wonen? Nee, Emma, schat. Ik moet hier even een tijdje blijven omdat oma niet thuis is. Oh, wauw, wat leuk. Ja, inderdaad. Opa blijft bij ons slapen. Oh, wauw, dat kan ik niet geloven. Ja, nou, in ieder geval superleuk, hè? Vinden jullie niet leuk dat opa hier een paar dagen blijft? Oh, opa heeft een hele nieuwe kamer. Zit dat in mijn kamer nu? Ja, ik heb al mijn spullen hier al gezet, dus ik blijf hier even slapen. Vind je dat erg, Emma? Je vindt het toch niet erg, hè, Emma? Ik denk dat opa wel een goede slaapplek nodig heeft. Nee, natuurlijk vind ik het niet erg. Natuurlijk mag hij gewoon in mijn kamer slapen. Oké, nou dan is het alles oké. Nou, dan blijven we een paar dagjes bij mij slapen, oké? Nou, ik vind het hartstikke leuk. Hartstikke bedankt, jongens, dat jullie me deze kant geven. Nou ja, het is oké, opa. Maar ik moet nog even alle dingen regelen. Ja, ja, natuurlijk. Dat begrijp ik wel, hoor. Maak je geen zorgen. Ja, nou, is goed. Ik ga even alles pakken en dan kunnen we alles regelen hier. Ja, ik vind het heel erg leuk, opa, dat hij bij mij intrekt. Wauw, je slaapt gewoon op mijn kamer. Nou, ik vind het ook echt heel leuk, Emma. Wacht, laat ik even de radio en alles goed zetten. Wauw, en ik slaap hier bij papa en mam. Superleuk.